Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een moord op Bonaire. Het is de eerste moord op het eiland van het jaar. Het is ook zeer ongebruikelijk voor Bonaire, maar op zondagavond is er een man doodgeschoten. Hij werd iets voor de klok van 10 uur op straat aangetroffen aan de Kaya LD Gerhards, ter hoogte van de voormalige Sint-Bernardus school. Een onderzoek naar de toedracht vindt nog plaats, maar het gaat om een man van 21 jaar. En zoals bekend hebben op Bonaire in de afgelopen periode meerdere schietincidenten zich voorgedaan, vooral drive-by shootings. Maar op sociale media wordt aangegeven dat dit niet daarmee te maken heeft, maar met een redactioneel probleem. Wat zich precies heeft afgespeeld weten we niet, maar het is in ieder geval wel heel erg treurig. Sterkte voor de familie. Vissers strijden tegen militaire training. Dat gaat over een klacht die is geuit door Tirso Petraulis van VIBA. Die zegt dat de vissers van Bandabau last hebben van het feit dat bij Wakawa steeds militaire oefeningen worden gehouden. Het gaat er vooral om dat ze niet op de hoogte worden gehouden van wanneer die oefeningen precies plaatsvinden. En dat er tussen de vissers en de Defensie gesprekken zijn geweest om aanpassingen van het schema van de militaire trainingen door te voeren, maar dat de vissers daar niks meer hebben over gehoord. Petraulis zegt dat er sprake is van een grote frustratie bij de vissers. Het komt nu zelfs zover dat vissers de marine moeten bellen om het schema van de militaire trainingen op te vragen, omdat de marine er zelf niet in slaagt om dit tijdig te verstrekken. Aldus Petraulis vandaag in de Extra. Pisas wil Miguelangelo Martinez uit de cel halen. Wie zegt dat? Quincy Kirigori, hij is leider van de PAR. Hij heeft laten weten dat minister-president Pik Pisas het liefst zou zien dat Miguelangelo Lo Martinez uit de cel wordt gehaald en weer terug in het parlement wordt gezet om op die manier de regering tussen MFK en de KEM en onafhankelijk statenlid Sida Jesu verder kan gaan. In hoeverre het een interpretatie van Kirigori zelf is, hij zegt het vandaag in de Extra. Het gaat om een interpretatie van de woorden van Pisas, die graag zou zien dat Martinez weer terug in het parlement komt. Wat dan ook, het is een onduidelijke situatie. Ook omdat Kirigori al meerdere keren heeft gevraagd dat Pisas zich openlijk uitspreekt over de ontstane situatie sinds de arrestatie van Miguelangelo Martinez. Passagier plakt 4 kilo coke op haar lichaam. Dat gebeurde zaterdagavond tenminste. Zaterdagavond werd de vrouw gearresteerd op luchthaven Hato. Het gaat om een 32-jarige Surinaamse vrouw die meer dan 4 kilo coke op haar lichaam had geplakt. Ze stond op het punt te vertrekken en de douane informeerde de politie en die arresteerde de vrouw. In het verleden was het plakken van drugs op lichaamsdelen of op lichamen gebruikelijker. Dat komt nu zeer zelden voor, zo laat de politie weten. Mislukte overval op juwelier, dat gebeurde afgelopen weekend. Bij de Handelskade vond er een overval plaats op een juwelier. 2 mannen op een scooter kwamen aanrijden en sloegen de deur kapot, maar daarna gingen ze er vandoor zonder de juwelen. Er was wel sprake van veel schade en het gaat om de glazen door van Freeport Jewelers. Er werd een machete aangetroffen op het plaatsdelict en de politie heeft geprobeerd de mannen te achterhalen. Er wordt vanuit gegaan dat er 2 mannen zijn, maar het is niet gelukt. 22 ongedocumenteerden aangehouden. De kustwacht heeft in de nacht van zaterdag op zondag 22 ongedocumenteerden aangehouden. Het gebeurde nadat een verdachte boot was waargenomen die richting Klein Curaçao voer. Uiteindelijk werden 22 Venezolanen aangehouden, 14 mannen, 8 vrouwen, waaronder 2 minderjarigen. En dan Extra deelt kaarten uit. Afgelopen zaterdag ging Extra, het team van Extra, samen met Correnden en FBTT naar Bandabau. Het begon in Terra Cora, daarna naar Soto, Klein Santa Marta en uiteindelijk naar Barber. Er werden kaartjes uitgedeeld voor de wedstrijden van het Curaçaose elftal. En dat was een groot succes. En collega Carl Ruiter legt uit hoe het allemaal ging afgelopen zaterdag. Ja, het klopt, Oscar. Zaterdag heeft de Correnden samen met Tabertoes en ook Extra verschillende kaartjes verdeeld daar in Bandabau. Ongeveer 400 kaartjes werden verdeeld in verschillende buurten van Bandabau
waarin alle bewoners de kans kregen om hun kaartjes te komen ophalen voor wedstrijden van de Curaçaose nationale elftal op 15 en 18 november. Laten we eens die beelden bekijken waarin de mensen aankwamen om hun kaartjes te kunnen ophalen in Tercora, Soto en ook Barber. Mooi om te horen, Carl. En we gaan nu verder naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We gaan nog even door met voetbal, want de selectie van het Curaçaose voetbalelftal komt in delen aan. Sommige zijn gisteren aangekomen, een deel komt vandaag aan en sommige zelfs dinsdag. De eerste training staat voor morgen gepland. Vandaag is er de inauguratie van een miniveld en volgt er een clinic met kinderen van de Blue Wave Academy. De wedstrijd is, we kunnen het niet genoeg benadrukken, belangrijk voor Curaçao. Als ze 2 keer winnen, dan gaan we door naar de Gold Cup. Dan gaan we naar Bonaire, want daar was natuurlijk veel nieuws over de brand van de vuilstortplaats. En de gezaghebber van Bonaire heeft een boodschap gegeven, ook in het Nederlands, over de toedracht van die brand. En daarin zegt hij onder meer dat er sterke aanwijzingen zijn dat de brand doelbewust aan is gestoken. Dus dat de vuilstortplaats doelbewust aan is gestoken. En hij hoopt dat mensen meer informatie hierover kunnen geven. Kijk naar een deel van de boodschap van gezaghebber John Soliano. Inmiddels is ook een onderzoek gestart naar de brandincidenten. Want er zijn verschillende indicaties die de vermoeden doen opkomen dat het hier om brandstichting gaat. En dat is wel een situatie waar ik als gezaghebber mij zorgen over maak als we praten over de openbare orde en veiligheid. Dus ik wil een beroep doen op een ieder die informatie heeft, die de autoriteiten zou kunnen helpen om de oorzaak van de branden in kaart te brengen in dit onderzoek. Meld je, geef de informatie die je hebt. Misschien dat je zelf, het is maar een kleine informatie, maar alle informatie helpen om tot een oplossing te komen. Wij nemen dit hoog op. Het is een duidelijke poging om te destabiliseren, onrust te creëren. Maar ook brengt dat grote uitdagingen met zich mee voor Celibon, voor zijn werknemers, voor zijn financiën. Voor de hele organisatie die onder druk staat op dit moment. Maar het brengt ook negatieve gevolgen mee voor het eiland Bonaire in zijn geheel. Doordat hierdoor veiligheid van installaties en levens van mensen in de gedrang zou kunnen komen. Maar ook heeft dit een grote impact op de maatschappelijke rust die we behoren te hebben als eiland. En daar doet het een behoorlijke inbreuk op. Dus vandaar ook mijn oproep, mijn dringende oproep aan een ieder om informatie te delen met de autoriteiten. En dan gaan we naar iets heel anders. Anthony Heile heeft mooie beelden gemaakt van de viering van het 150-jarig jubileum van de Willy Broderskerk in Willibrord. Dat was een mooie bijeenkomst en u ziet verschillende
beelden over deze bijeenkomst van eind vorige week. Het was het feest van de parochie van Willy Broadus en daarbij werd niet alleen het 150-jarig bestaan van het kerkgebouw gevierd, maar de parochie bestaat al 175 jaar. Pastoor Raúl Mercedes die dient al 2 jaar de Willy Broadus gemeenschap en hij legde uit dat het niet alleen een plaats van gebed is, maar in het verleden ook een hele belangrijke rol speelde in de gemeenschap, omdat er een groot waterreservoir achter de kerk lag. Lokale boeren konden daar vroeger water uithalen en nog steeds is de kerk een middelpunt. Zo komen er ook dagelijks toeristen naar de kerk toe om de architectuur te bewonderen en om te bidden. Tijdens de bijeenkomst, afgelopen donderdagavond was dat, werd gevierd dat de kerk van Willy Broadus al 150 jaar bestaat. En er was onder meer minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper aanwezig. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Costa Rica heeft een mars plaatsgevonden tegen abortus. En dat heeft weer te maken met een zaak tegen El Salvador bij het Inter-Amerikaans Hof voor de Rechten voor de Mens. Het gaat om een zaak waarbij abortus werd geweigerd in El Salvador en uiteindelijk de baby om het leven kwam. Nu kwamen mensen op straat om te blijven demonstreren tegen abortus en voor de bescherming van het ongeboren kind. In Latijns-Amerika is er een verschil van wetten over in welke landen abortus is toegestaan en in welke landen niet. Het is legaal in Argentinië, Colombia, Cuba, Uruguay en sommige Mexicaanse staten. In Chili is het verboden, behalve bij gevaar voor de gezondheid van de moeder. En in El Salvador, Honduras, Nicaragua, Haiti en de Dominicaanse Republiek is het volledig verboden. Maar deze manifestanten die willen dat er ondanks de uitspraak van het Inter-Amerikaans Hof voor de Rechten van de Mens abortus niet wordt toegestaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.